Hier hebben we 2 witte korstkazen, waarvan deze wellicht het meest bekende is de Roombrie. Gemaakt van koemelk, romig dus van smaak, licht nootachtig. Heerlijk op een toastje met een druifje en een nootje en een klein beetje honing. Daarnaast hebben we de camembert, ook afkomstig uit Frankrijk, Normandië om precies te zijn. Wat pittiger van smaak, iets steviger qua korst, dat kunt u misschien ook wel zien. Wat belangrijk is bij deze kaas, haal hem op tijd uit de koelkast, zodat hij mooi op kamertemperatuur komt en daardoor intenser van smaak wordt en wat romiger qua structuur. Voor meer informatie over al onze kazen, kom naar de markt, van harte welkom en kijk anders even op onze website daalderkaas.nl.